Nou, allure is als het er echt uitspringt en als het niet alleen een groene Eiffeltoren, iets wat mooi is om te zien en waar je langs kunt lopen, maar ook nog eens in de organisatie daarvan duurzaam is. Zodat je als je over 20 jaar in een gebied komt, nog zou kunnen aanwijzen van ja, dit is toen gestart met het landschap van Allure. De Brabantse Wal krijgt het grootste bedrag voor het project De Zoom. Daar gaat ruim 10 miljoen euro naartoe. Het project Kloppend Hart in het Groene Woud krijgt ruim 9 miljoen. Ja, voor het Groene Woud is het natuurlijk heel erg goed nieuws vandaag. Verschillende Groene Woudprojecten hebben de landschap van de Lurenstreep gehaald. En we kunnen nu echt aan de gang. 2 jaar is wel lang aan de voorbereiding, maar nou heb je ook wat. In totaal waren er 10 natuurprojecten die meestreden om de Allure-subsidie.